Hallo, ik ben Victorine de Graaf, domeindirecteur Gezondheid en Welzijn van Windesheim. Ik wil jullie graag uitnodigen voor het Blue Zone Festival op 15 mei. Want wat is nou veranderen in een Blue Zone? Misschien kennen jullie deze quote van vroeger nog wel. Ik weet nog dat ik hem groot in mijn agenda had staan in 1990. Iemand. Op een dag moest er een belangrijke verandering plaatsvinden en iedereen werd gevraagd dit te doen. Iedereen was ervan overtuigd dat iemand het zou doen. Iedereen kon het, maar niemand deed het. Hierdoor werd iemand boos omdat het de taak van iedereen was. Iedereen dacht dat iemand het zou doen en dat iemand het had kunnen doen. Maar niemand realiseerde zich dat iemand het helemaal niet wilde doen. En aan het einde beschuldigde iedereen iemand toen niemand deed wat iedereen had kunnen doen. Maar pas nu realiseer ik me wat er mist in deze quote. Als we zo een belangrijke taak omschrijven, klinkt het ver en afstandelijk. Het is dan niet van ons. Ik las van een collega, Kees Klomp, een post en een gedicht over veranderen. Maar ook daarover viel het me. Het woord zegt het al, veranderen, ver van anderen. Dat plaatst het buiten jezelf. Anderen moeten het doen. Of jij moet het doen, ver van anderen. Het geeft het gevoel dat je altijd in afstand staat. En een Blue Zone mag nooit ver van anderen zijn. Echter ondertussen weet ik dat het hem niet zit in iemand, niemand of iedereen. Het woord is samen. Alleen samen kunnen we het doen. Samen met hart en ziel kunnen we de transities in gezondheid en welzijn waarmaken. Alleen samen bouwen we een Blue Zone. De kunst is eerst begrijpen en dan begrepen worden. Niemand kan het alleen veranderen. We leven in een spannende tijd, waarin veranderkracht niet lijkt te komen uit de gebaande paden. En we gaan ook steeds merken dat er minder jongeren in onze regio zijn. Dat maakt het toekomstbestendig maken van een hbo zoals Windesheim voor ons ook een hele opgave. Het maakt dat we anders moeten denken en leren. Een maatschappij die zo snel verandert, maakt dat we onze jongeren eerder waardegedreven moeten leren dan competentiegedreven moeten leren. Niemand weet wat de competenties voor morgen zijn, maar vanuit waarde kunnen werken en aanpassen, dat wordt een groot goed. Ik ben al helemaal blij dat ik geen politicus of NAVO-baas ben, die moet vertellen dat de wereld wel eens volkomen zou kunnen veranderen. Wat maakt dat op vele machten nu schreeuwen om een wapenwedloop? Trouwens, als de mens niet verandert, zou de natuur ons wel eens een lesje kunnen komen leren. Het laat ons meer en meer zien dat we leven in een tijd van veranderen. Of zelfs veranderen van tijd. En polarisatie krijgt hierdoor steeds meer kans. Het mag niet zo zijn dat wij ver van elkaar de anderen in de kou laten staan. En ik stel dus voor dat we onze taal gaan aanpassen. Laten we niet meer spreken over veranderen, maar zodra als we dit woord willen gebruiken, het vervangen door vooranderen. Dat levert op dat we het samen moeten doen voor anderen. Ik wil het even proberen. Ik wil dit graag voor anderen, zodat we bewust worden van de gemeenschap die we zijn voor elkaar. Als we dingen doen voor anderen, dan doen we het uiteindelijk altijd ook voor onszelf. Voor anderen dus. Echt voor anderen. Niet alleen voor de mensen direct om ons heen, maar ook de mensen daarbuiten. Om een Blue Zone beweging kracht bij te zetten, zal ik voortaan, als ik dingen aan wil pakken, het verwoorden in deze zin. Ik wil dat graag veranderen. Als dat past en geen dissonantie oproept, omdat ik het bijvoorbeeld veroordeel of dat ik vooringenomen ben, bewegen we ons naar de goede dingen toe. Klopt het deze zin niet en roept het een beetje gevoel van schaamte of te groot ongemak op, dan bewegen we ons af van de belangrijke waarde van gezondheid en welzijn, er zijn voor anderen. Ik wens jullie allemaal een heel mooi en goed festival toe. En laten we proberen samen de goede dingen te veranderen.